Er is iets mis. Achter hem aan! Fury, gast! Stop! Krijg nou wat? Wow. Ik vind het hier doodeng. Professor! Snel, ga weg. Blijf uit mijn buurt, alsjeblieft. Mijn grootste angst, verliezen. Controle verliezen. Loopt u vast? Zeg nou wat, professor. Niet veilig. Het is niet veilig. Ik word aangedreven door een reactorkern. Die klap. Ik ben instabiel. Donnie, vertaal dat eens als je wil. Als ik het goed begrijp, is hij een wandelende atoombom! Mijn robotlichaam was oorspronkelijk bedoeld als een kernreactor. Daar word ik soms een klein beetje nerveus van. Fijn, komt hij nu mee? Eens kijken of ze van een spelletje houden. Welkom, ik ben Overmind. U bent ingeschakeld op het hoofdsysteem. Wat kan ik voor u doen? Oké, lever me dan eerst maar eens een groep vechtbots. Het doel is het vangen en uitschakelen van de turtles. Akkoord. Huh?